Waar door de A6 riet, kan in de Gruide deze 70 centimeter dikke liering lissen. Maar Joert is Vitens eerst begonnen met tunnels te bouwen voor een smellere liering. Van meer dan 2 miljoen euro worden 5 nieuwe aansluitingen maken onder het nieuwe verkeersknooppunt bij de Jouwer. We hebben ook staan, dat is straks de toekomstige A100. Het knooppunt verlaat zich helemaal. En we zijn nu bezig met de 400 en de 710 mm buis die sinds met de nieuwe toekomstige A100 kruisen. Door een strakke planning had het verkeer er geen last van. Ook het water bloot gewoon uit de kraan streamen. Wij maken eerst alle boringen. Dan zorgen we ervoor dat wij de werkzaamheden al klaar lezen. En dat we op één moment wij alles erover binnen. Zodat dus de watervoorziening zo kwad mogelijk onderbrust wordt. De tweede fase die starten we er snel achteraan. Maar dat zijn allemaal kleinere leidingen. Bij deze eerste fase willen we inderdaad eind juni klaar hebben. Dat is dus eigenlijk voor de simmer, omdat dan het meeste water broekt wordt? Ja, de zomerpiek in Friesland heeft natuurlijk ook te maken met de vakantiepiek. En hoe hoger de temperatuur is, hoe meer water er is. En we willen dan niet kwetsbaar zijn, want het drinkwater moet altijd beschikbaar zijn. Buizen die er nou ingescoot worden, dat is net uiteindelijk het dikte, want dan lees je hier nog vol het joeker. Hoe ga je dat? Dat zijn gewoon de boorbuizen. Die boorbuizen die hebben inderdaad een hele hoge diameter. Die hoeven zo gruttig net en zo dik net te wijzen dan de buis die er uiteindelijk doorheen gaat. Het is de bedoeling dat zodra die buis er trop binnen, dan komt er een ruimer. Dat is een verdikking op het uiteinde van de boorstangen. En die zorgt er uiteindelijk voor dat de gewenste boordiameter heller wordt. De liering wordt met een soort van dop in de groen aangebracht. Zo komt er geen drek in. Op gewoon plakken met de liering wel 20 meter diep, omdat de groen daar het meer stabiel is. En het langste stuk wordt 260 meter. De snelweg, ten eerste wordt die al breed. En naast de snelweg hebben we ook nog weer sloten om het water af te kunnen voeren. En dat de mensen niet op de snelweg kunnen komen. En daar moeten we ook allemaal weer onderdoor. Maar wij boren geen meter te veel.